Heb je dit wel eens geproefd? Dit is het vruchtvlees van de jackfruit. Je herkent het aan de vlezige structuur. En wist je dat de rijpe jonge jackfruit heel anders smaakt? Een rijpe jackfruit smaakt meer naar ananas of mango en is erg lekker om te eten als fruit. En een jonge jackfruit, dat is een stuk neutraler. En daardoor neemt hij meer smaak op en kun je hem heerlijk kruiden. En dat is precies wat Roots of Nature alvast voor jou heeft gedaan. Proef zelf hoe deze exotische vrucht smaakt en probeer onze jackfruit burger, balletjes of vega stukjes. En geloof me, dit is straks nog de enige vleesvervanger die je wilt.